mooie wedstrijden kunnen gaan kijken. Er komt een wedstrijd jullie kant uit, heren. Daar op de finish, dat is de lichte beginnelingenskif. Misschien leuk om u te vertellen hoe deze heren hier op de 1000 meter voorbij gekomen zijn. De A-finale van de lichte beginnelingenskif, gestart om 14:40 met aan de leiding hier op de 1000 meter de ploegen van Orca, of de skiffeur van Orca, Vincent de Vries. We zijn er benieuwd naar. Hoe ligt dat veld er nu bij de finish bij, jongens? Nou, niet heel veel anders, kan ik je zeggen. Het is nog steeds die man van Orca, Vincent de Vries, die daar zo onder de kant... Dan weer hartverwarmend staat te bibberen. Ik hoor nog wat dingen vanaf de 1000 meter, maar goed. Het is in ieder geval de man van Orca die hier nog steeds aan de leiding is. Kort erop gevolgd door Max Mente van Vidar, die toch alles eraan probeert te doen om hier zo zijn blik binnen te slepen, Bart. Ja, zeker. Het is een spannende race. Maar ik denk als de roeiers zich ter hoogte van onze finishlijn voorbij trekken, dat het duidelijke Orca is. Vincent de Vries, die hier aan de leiding gaat, die hier zijn eerste skifblik mag ophalen. Want lichte beginneling, dat zegt dat hij nog nooit eerder een wedstrijd in de skif heeft gewonnen. En het gaat gebeuren, hoor. Het is zeker niet Vidar. Een ruime lengte licht voor de skiffer uit Utrecht. Vincent de Vries schrijft hier de lichte beginnelingenskif op deze varsity op zijn naam. En dan gaan we meteen door naar de dames nieuwelingen. Twee zonder 1000 meter.